In het Friesk begint een wurd nooit met een V, maar wel met een F. Sjoch maar naar vrouw, viewer, vis. Dat jild ek oan een eind van een wurd, liek als in lief en braaf. In de midden van een wurd kan de V woffa komen. Dat jest onder de uitspraak. Zuiver nuver. Maar ek draven. Hetzelfde geldt voor de S en de Z. Aan het begin of eind schroest altijd een S. Zinnen. Reis. Sais. Baas. De Z kan in de midden komen. Dat jest goed in razen en dozen. Klik hier voor meer taalschetsen.